kon Wim eindelijk zijn paaldansact opvoeren. Traden Wim en Peter als verkeersleider op. Peter kan ook naar voren. En ook daar. Ja, zo achteruit te draaien. Zoals zo hij het nou deed. achteruit. Zoals hij het nou deed. Dat was toch de bedoeling? Voor jou ook? Het is vrijdag, vroeg in de ochtend. En de gasten van de mannencamping ontwaken. Er staat een bijzonder weekend voor de deur. En de camping is al bijna helemaal vol. Later vandaag zullen nog meer gasten arriveren. Dus Wim en Peter zijn druk met alles in gereedheid brengen. Wim checkt alvast het weer. Halleluja. Een van de belangrijkste sfeermakers op een camping. Met een beetje geluk komt de zon. Het regent niet, dus het is al lang mooi. Nou, hoe zitten we qua boekingen? Volgens mij best wel leuk. Ja, ik heb een lijstje 4 komen er nog binnen vandaag. Jeetje. Ja, leuk. Dus dat, Ja, het is dit weekend natuurlijk Pride in Utrecht. En het leuke daarvan is dat is om de hoek. Dus mensen die kunnen hiervoor boeken. Wij zijn eigenlijk Pride Camp. Dat is wel leuk. En een druk kampeerweekend vraagt om bijzonder vermaak. En laat dat nou net Wim's specialiteit zijn. Wat ik voor de zaterdagavond in gedachten heb, is wedstrijd. Wie kan het hardste en het beste zingen? En daarvoor ga ik karaoke maken van liedjes die in het Nederlands en in het Duits zijn uitgebracht. En dan staan synchroon de teksten Nederlands en Duits tegelijk. En dan gaan we kijken of de Nederlanders of de Duitsers het hardste of het mooiste kunnen zingen. Gewoon keihard tegen elkaar in. De ene Duits, de andere Nederlands. Van, wah, dat is echt leuk. En een wedstrijd tussen Nederlanders en Duitsers is precies wat op deze camping past. Want een groot deel van de gasten komt uit ons buurland. Nou ja, zonder de Duitsers zou dit de halve camping zijn. Ik bedoel, dan is het nog maar de helft van deze camping blijft er dan over. En dat zou toch wel een beetje jammer zijn. Gelukkig spreekt Wim een aardig woordje over de grens. hij kan heel goed communiceren in het Duits. En ik denk dat er zeker door Duitse gasten hier komen. Ja. Ja, eigenlijk is het wel waar. Wij heten de Duitsers ook echt van harte welkom. Wij communiceren in de e-mail en de social media ook echt hartelijk in het Duits. En als mensen hier zijn, dan voelen ze zich ook helemaal thuis. Hier staat ook altijd Radio Paloma aan. Dat is Duitsstalige radio. Zodat de Duitsers zich zu Hause voelen, een Heimatgefühl. En de Nederlanders dan? En de Nederlanders die hebben het idee dat ze op vakantie zijn. Oh ja. Op de camping is dit weekend ook Harry neergestreken met zijn caravan. Hij was op zoek naar een plek om zichzelf te kunnen zijn. Ja, als kind was ik elke dag bezig met stiekem kleding uit te trekken van mijn zusters. En toen ik alleen kwam te staan, toen ben ik helemaal verder gegaan. Toen bleef ik op bijna de hele dag in dameskleding lopen, met make-up op. En als er iemand aan de deur kwam, ja, dan moest ik maar open doen als dame. En nu sinds een jaar of 8 ben ik ook outgoing. Wel, ik ga ook gewoon naar buiten. Het dorp in, winkels in, boodschappen doen. En dat voelt allemaal wel lekker. En volgens mij doe ik het wel goed, want ik krijg alleen maar complimenten. Dus ja, zolang ik dat krijg, vind ik het goed. Dan vind ik het rustig werk wat er is. Om je wenkbrauwen goed te krijgen. Of je wimpers. De eerste keer dat ik naar buiten ging als Harriet zijnde, toen scheerde ik bijna 7 kleuren stront. Ja, zo bang was ik. Ja, en hoe langer je ermee bezig bent, ga je natuurlijk ook beter make-up gebruiken. Ik zou dit niet durven op een gewone camping. Ja, maar dan heb je altijd mensen die gaan klagen en altijd commentaar hebben. Van, mijn kinderen die willen daar niet op blootgesteld worden. En als je daar een paar van hebt, ja, dan kan dat jouw vakantieweek of weekend kosten. Ja, doordat ze je wegsturen. En dat heb je, op deze camping heb je dat niet.
dit is dan Harriet. Ja, en ik voel me nu heerlijk. Lekker vrij, blij. Iedereen hier accepteert mij. Wat ben je nog meer? Hey, Wim? Nou, wat zie je er geweldig uit. Dankjewel. Mooi. Dankjewel. Wat een garderobe heb je mee? Ja, Prachtig hoor. Ja, echt heel mooi. Ja, ik wil je hand geven. mag hoor. Ja, geweldig hoor. Wil jij vanavond mijn vriendin zijn? Hier vaker? Staat u hier vast op de camping? Ja, ik ben een, zoals we dat noemen, een vaste campinggast. Op de mannencamping maken de gasten zich klaar voor het Pride Weekend. Wim neemt een kijkje bij campinggast Eddy. Kijk of Eddy er is. Hoi Eddy. Hey, dag Wim. Hoe is het met jou? Ja, lekker. Ja? Ja, ik ben de boel een beetje aan het oppoetsen. Ja, daar moet je wel met regelmaat bijhouden. Zeker als je bijvoorbeeld mee over straat loopt en je hebt een regenbui of ja. Is het glad? Ja, nou dat trekt er op zich. Valt het mee? Ja, het valt reuze mee. Je moet er ook intrekken. Je gaat er niet van glibberen en glijden? Nee, zo erg wordt het niet. Nee, ik moet een beetje oppassen op de boot. Dat ik niet eroverheen ga. Je gaat met een hele leuke boot mee. Ja, zeker. Het is een leerboot. Ja, we zijn Ja? nu zo'n beetje met, dacht ik, 60 man. Maar is het zeg maar een leerboot voor hele ruige mannen? Of is het het zijn een leerboot voor aardige mensen? Het zijn hele zachte mannen eigenlijk. Ja? Mensen, ja. Eigenlijk wel aardig. Ja, ze zien er eigen uit, maar van binnen zijn ze wel zacht over het algemeen. Ja, dat is wel leuk, hè? Ja. Het is wel een beetje mannelijk, Het is mannelijk, maar ze macho. zijn ook aardig. Absoluut. Leuk. Maar het is echt leuk en het is spannend. En de chemie, het contact tussen het publiek en op de boot, dit is heel erg immens. En de vrolijkheid en Ja. die energie, dat is zo fijn. Dat is eigenlijk een kick. En ja, Ik ga even huggen. ja, is goed hoor. Huggen. Hey. Oh, ik wens je zoveel plezier. Ja, dankjewel. En Lekker relaxed. ik ga relaxed doen en dan zien we hem vanavond elkaar weer. Nou, moest kijken. Wow. Kijk, je bent zo breed, kan niet eens dicht. Ja, nee, maar zo is het goed. Ja, dat is leuk. Leuk Ja. hoor. Alle gasten zien er tip-top uit voor het Pride Weekend. Dus Wim kan niet achterblijven. Zo. Handdoek. Handschoenen. Want anders word je helemaal blauw. Zijn blonde, lange haar kan wel een opfrisbeurt gebruiken. En een van de vaste gasten helpt hem daar graag een handje bij. So, ich habe blau Handschuhe und auch mal blaue Handtücher. Ja. Dan wird es niet nog blauwer. Dan maar kop drunter? Ja. Totaal nas of een beetje nas? Compleet nas. Nou, mijn haren worden nu helemaal wit. Worden nu hoerenwit. Dat is nu de kleur die ik eigenlijk wil. Noetenblond. Ja, ik ben al, denk ik, nu 12 jaar blond. Want dat was zeg maar toen we de kwekerij en camping hadden. Toen zat ik niet meer in een normale dienstverband met een baas boven me, et cetera. En dan word je een beetje wild. En dan ga je een beetje doen wat je zelf leuk vindt. Dus nou ja, en wie wilde nou niet lang blond haar, hè? Dat wil toch iedereen? Dus nou, ik deed het gewoon. Dan gaat er eigenlijk blauw doorheen. En dat compenseert geel. En dan wordt dan dus heel wit. Dat is zo, hè? Dat blauw, dat compenseert dat gelb. Ja, violet. Ja, extra violet wird dann... Violet ist Gegenfarbe von Gelb. Ja, ja. Und von Orange ist Gegenfarbe Blau. Oh. Oh, ja. Ja, glücklich habe ich kein Orange. De eerste kapper waar ik naartoe ging, die zou mij blonderen. En die zat zoveel met andere gasten te praten en op te scheppen over dure auto's, dat ik eruit kwam, peentjes oranje. De oen. Dus daarna heb ik het zelf opgepakt. Ik ben naar een Surinaamse mevrouw gegaan en die heeft mij gezegd, je moet gewoon 9 of 12% pakken. En nu doe ik het zelf, gaat prima. Heb ik eens goed gemaakt met hem, de uitgroei, wie heißt das auf Deutsch? De Ausgroei. Der Ansatz. Goede? Der Ansatz. Ansatz. De Ansatz. Habe ich Ansatz gut weggemacht oder ist das ab und zu ein bisschen vergessen? Nein, hätte nur länger einwirken lassen können. Oh, nog länger? Ja, ik heb een eindruk dat ik dat niet zo langer mag, dat die zonne mag de rest. Wim heeft verschillende looks gehad. Ook met krullen en blauw en groen. En ja, toen wou hij blond. Nu is het wel heel erg blond. Maar zoals hij normaal heb ik vind het thuis. Ik vind het leuk, ja. Oh, gelukkig, ja. Ja.
Aber man sieht, es schaut schon gut aus hier. Ja. Oh, jij bent echt wijs. Echt heel goed. Zo direct. Und hier davor. Einmal runter. Kijk, je kunt natuurlijk veel meer doen met je haar dan alleen maar een beetje kammen. Je kunt er ook iets leuks van maken. Nee, ja, je kunt verschillende tinten blond hebben. Zeg maar, hoe heet die? Labrador geel, zeg maar, Labrador blond. En hoerenblond. En voor dit thema vond ik hoerenblond eigenlijk het beste. Sorry, zeg ik iets verkeerd? Nou, dat is toch toll. Kijk, Schnurrbart zal ook een beetje donkerder zijn, hè? Dan met natuureffect. Op de mannencamping zijn Wim en Peter druk in de weer met het verplaatsen van een hek. Zo half tegen die boom, maar dan ga ik zo bij die boom staan. Ze willen een nieuw promotiefilmpje maken voor hun socials, die een belangrijke bron van acquisitie zijn voor de camping-eigenaren. Laatst was er een campinggast, die had ons op internet, op Facebook gevonden. Hij zegt, nou, ik vond het zulke rare filmpjes, daar moest u een keer heen, zei hij. Sorry hoor, ik kijk heel dom. Knip dit er maar uit. Ja, dat is wat wij vaker horen. Dus mensen zien zeg maar onze filmpjes en die kunnen het helemaal niet plaatsen. En denken van, het zijn een stelletje maloten hier? Of wat is het, een commune? Of wat is dit, wel iets raars? Prima, hou zo. Komen. Weet? En dan deze zichtlijn. Dat jij ook in de verte kijkt. Nou, het doel van die filmpjes is eigenlijk heel simpel. Meer gasten. Ja, dat is het toch? Ja. Dat je bekend wordt en dat er meer gasten je kunnen vinden. En dat ze het hier naar een zin hebben. En nou ga ik jou filmen. Als jij in de lengte even hier staat. Ja, zo. Die hadden we moeten filmen. Ja, ik vind het ook wel leuk om te doen. Maar het is ook best wel werk. Je moet er veel tijd in steken. Memory card, zit die erin? Dit is het scheef soms. De video die Wim en Peter vandaag gaan maken is niet alleen gezellig, maar heeft ook een boodschap. En om die prikkelend te brengen, gaan ze een bekende reclamescène naspelen. Geweldig. Wat dus heel leuk is oude commercials pakken en die zeg maar daar iets geks mee doen. Een beetje een draai eraan geven. En we hebben hier het hele thema omgedraaid. En we hebben het product vervangen door een theetje. En in deze nagemaakte commercial hebben ook de campinggasten een rol. En dan staat hij daar voor de deur. En dan... Het idee van dat filmpje is, van het is altijd winter en eindelijk komt dan de zon weer. Hoi, ik kan weer naar de camping in Loosdrecht. Het is zomer en de gasten zijn welkom op de camping, met of zonder kleren. Zo, die broek naar beneden is al spannend genoeg. En dan hebben we straks alleen nog even een kammetje door je haar nodig. En die gasten worden verwelkomd met thee. Want dat is ook typerend voor de mannencamping. Nou, wij drinken heel weinig. Als wij zouden meepimpelen met onze gasten, dan zitten wij aan het einde van het seizoen in de Jellinek. Peter en Wim zijn dus niet zo van de drank. Maar er geldt geen alcoholverbod op de camping. Nee hoor, de mensen mogen drinken wat ze op zich willen. Wij zetten daar geen norm in of zo. Maar ja, wij doen het op onze manier. Wij doen het op onze manier. En we laten zien dat als je een hele avond doorhaalt op thee, dat dat prima oké is. Hey, theetje! Ook op de mannencamping wordt gezongen. Vanavond is er een karaoke-wedstrijd tussen de Nederlanders en de Duitsers. En Wim is alvast zijn nummers aan het uitzoeken. Heißer Sand und ein verlorenes Land und ein Leben in Gefahr. Heißer Sand und die Erinnerung daran, dass es einmal schöner war. Ja, ik ga dus de karaoke-versie maken van Nederlands en Duits. In het Nederlands is het brandend zand. En in het Duits is heißer Sand. En die ga ik zo op elkaar plakken dat je de instrumentale muziek hoort.
En de tekst in het Nederlands en in het Duits. En dan willen wij Nederlanders natuurlijk winnen van de Duitsers. Maar er zijn meer Duitsers dan Nederlanders. Dus ze zijn wel in het voordeel. Maar ze zijn een beetje schüchtern. Dus daar hebben wij weer voordeel mee. Dus ik denk dat wij wel gaan winnen, wij Nederlanders. Peter komt ook een kijkje nemen en Wim betrekt hem graag in zijn zangplezier. You went away just when I needed you so. Ik zing heel graag, het is superleuk. En ik voel me steeds vrijer om te doen. En omdat ik het vaker doe, gaat het misschien iets beter. You come back, hunting me. Maar ik wil helemaal niet afgerekend worden op een zekere mate van professionaliteit. Dit is gewoon hobbyen voor de leuk. En het is af en toe vals. En zo zei hij het, want het gaat om de hobby en leuk. No more goodbyes, in your arms I belong. Two hearts as one, loving me, loving you. Open up your eyes, then you realize, here I stand with my everlasting love. Op de mannencamping is de feestavond inmiddels begonnen. En die staat volledig in het teken van de Nederlands-Duitse karaoke. De bedoeling is dat we vanavond de Duitsers tegen de Nederlanders gaan zingen. Dat was zeker een duidelijke winnaar. De Nederlanders. Ja, die konden veel harder zingen. Ik heb keihard meegezongen met de Duitsers, maar het was nog niet genoeg. De karaoke-competitie komt goed los. Maar Wim pakt ook nog een momentje om zelf te shinen. Ja, doe het Dr. Bernhard. Oh, ik ga een liedje zingen, zeker weten. Dus, want het is gezellig. En dan komt de sfeer er een beetje in. En ik ga waarschijnlijk dood. We gaan Dr. Bernhard doen. En ik ben de patiënt. Op het podium staan is voor Wim voluit genieten. Maar soms moet hij ook een drempel over. Ik ben er bang voor dat mensen mijn zangkwaliteit gaat zitten. Oh, hij zingt. Moest je horen hoe lelijk die zingt. Joh, fuck off. Dat is helemaal nooit de bedoeling geweest dat ik als een geweldige Pavarotti hier gaat zitten zingen of zo. Zeg me alleen de waarheid maar. Is hij nu niet meer in gevaar? Dokter, ik ben zo bang. We doen het hier voor de lol. En het is af en toe een beetje vals. Jammer dan. Maar het is wel gezellig. Oh, ik mis hem. Ik hou zo van hem en ik mis hem. Heb ik een beetje zuiver gezongen? Nee, het ging heel goed. Ja, voor zeker. Kijk, het is Wim misschien. Nou, het ging goed. Het ging gewoon goed. Voor een amateur ging het fantastisch. Nee, het ging heel goed. Heel mijn leven was altijd alleen voor hem. Ik vond het een geslaagde avond. Ja. Veel mensen deden mee. Er kwam ook nog iemand zingen. Het werd gezamenlijk gedragen. En dan vind ik het eigenlijk op zijn leukst. En dan is het tijd voor de slotact van Wim. Een act waar hij speciaal een prachtige jurk voor heeft aangeschaft. Nee, nou, die bij mij was iets te lang, die jurk. Ik heb de hele avond eigenlijk die jurk zo moeten vasthouden... omdat ik anders over mijn eigen jurk zou lopen. Ja, je had niet aan. Het zingen werd gezamenlijk gedragen. Maar er was natuurlijk maar één echte hoofdact. Hearts go astray, leaving her when they go. Love went away, just when I needed you so. Nou, de sfeer die wij proberen te creëren op zo'n avond is dat iedereen gewoon zichzelf kan zijn. Trek die gekke broek aan of dat gekke shirt aan. Of ga een liedje zingen. Het mag vals zijn. Of dat mensen gewoon helemaal zichzelf kunnen zijn. Open up your eyes, then you realize there I stand with my everlasting love.
from the very start. Open up your heart, be a lasting part of everlasting love. Volgende week is er op de mannencamping een heuse bruiloft. Beide deuren open. Maak morgen eerlijker. Maak morgen groener. Maak morgen liever. Maak morgen mee. KRO-NCRV.